Welcome, Steenboks. It is the week of the Maart 28 tot en met 3 april. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun en de positive alignment of energy. Double whammy. Steenbok, een heleboel geld komt terug naar jou. Steenbok mannen. This is a week voor jullie Steenbok man. Jullie Steenbok man gaat even recognize dat daar was heel veel jaloezie. Heel veel jaloezie. Oké. Just in de verleden, je gaat nou achterkomen hoeveel mensen in de verleden en de jaloezie, de logen en deceptiveness en jaloezie dat je hebt gekregen van mensen. En heel veel van jullie gaat recognizen dat een crave was zeer jealous van jou. En mensen gaan nou recognize de logens en deceptiveness of een oude crave vrouw. En de logens en jaloezie wat deze oude crave vrouw heeft voor jou. Geheim is hier over heleboel geld. Mensen nou komen achter dat een maagvrouw heeft heleboel geld gestolen en genomen. Dat was voor jou. Ik zie jullie jong Steenbok moet je zus helpen. Jullie jong Steenbok gaat de waarheid vertellen over een kreefvrouw. En hoe de kreefvrouw gebruik je om geld, heleboel geld te krijgen. Het is zo, het says jullie jong Steenbok vrouw recognize dat een kreefvrouw was niet goed bezig. En het is zo, het says jullie jong, een jong Steenbok vrouw gaat even een advocaat gebruiken om een oude kreefvrouw te pakken. En deze vrouw gaat even in de gevangenis, omdat deze Steenbok vrouw gaat nou recognizen dat de vrouw door jaloezie en haat heeft haar in een heleboel problemen gebracht. En a tower moment is hier voor haar family. Dames en heren, wat een week. Nou, heel veel geld komt terug omdat some sort of a riksha gaat heel veel geld uitbetalen. Mensen gaan nou recognizen, want een jong Steenbok vrouw gaat even vertellen over de logens en deceptiveness van een kreefvrouw en een watermanvrouw. En hoe ze haar gebruikt om heleboel geld bij te komen. Jullie Steenbok wordt succesvol over een kreef en een ram. Mensen recognize wat een kreef en een ram heeft gedaan. Deze mensen samen met de stier gaat in de bak, omdat mensen recognize dat een ram, een stier en een kreef heeft iets gedaan dat was niet door de bocht en ze gaat in de bak. Een huge ontplofte momenten komen op, waar mensen komen achter dat een kreefvrouw, een oude en een jong kreefvrouw gelogen en zwaar keihard gelogen tegen jullie Steenbok. En ik zie dat de geheim, omdat de maag gaat nou achter de geheim uitkomen over een oude kreefvrouw. Deze vrouw is 50 jaar en ouder en de logens en de samenwerking van deze oude kreefvrouw en een jong kreef en Leo en wat ze heeft gedaan. Dus mensen nou is so it says a tweeling en een maag zit nou om te recognize dat een jong kreef en Leo en een boodschatter, de logens en deceptiveness. En mensen gaan even recognize dat een boodschatter was degene dat samen met een oude kreefvrouw neemt documentatie en informatie dat was voor jou. Oké? En het trouwe moment komt op voor een oude kreefvrouw, omdat mensen nou recognize dat een oude kreefvrouw heeft gelegen en bedreigd. Als we bekijken de energie van deze waterman en deze tweeling, mensen nou recognize dat de waterman en de tweeling hebben diefstal gepleegd. Mensen nou recognize de geheim van een tweeling man en een waterman van deze mensen is some sort of a corruptie in corruptie
waar mensen recognize dat een waterman en een tweelingman have een groot corruptie gedaan. Mensen nou recognize wat deze mensen have gedaan. Mensen have een maakvrouw en een watermanvrouw gepakt voor diefstal. Mensen recognize dat een maakvrouw en een watermanvrouw recognize de geheim van een kreefvrouw. Dat een kreefvrouw doet alsof zij was een steenbokvrouw en have data en informatie van een steenbokvrouw. Mensen nou recognize, want een jong steenbok gaat even vertellen dat een kreefvrouw is niet een steenbok. Oké? Een jong steenbok gaat even vertellen dat de moeder is een visperson. Dat de moeder is een visperson en deze vrouw is al overlijden. Je ziet de energie van de 6 van staven, de geheim, de ogen prinses en de koningin van de kop is de vis. Een visvrouw is de moeder van een steenbok. En mensen gaan nou recognize dat deze kreefvrouw heeft gelicht en bedrieger. Een jong maag en een jonge steenbok gaat even vertellen over hoeveel geld deze jong kreef heeft gekregen onder volste benoordigheid en heeft gelicht en bedrieger. Sommige van jullie jonge mensen gaan nou recognize wat als jullie jonge mensen have a zus, dat is een kreef. Deze zus is in zwaar financieel problemen. Dus steenbok met waterman energie. Je zus is in een heleboel financieel problemen. Je komt daarachter. Touw een moment voor een tweeling. Een tweeling nou komt achter dat de contract dat zijn vrouw heeft heleboel geld gestolen en genomen vanaf some sort of a contract. And now deze tweeling is gepakt voor diefstal. Mensen nou recognize dat jullie jong steenbokken nou recognize wat de maag heeft gedaan. En ik zie dat jullie jong steenbok recognize wat is gebeurd met de family en hoe some sort of a contract, hoe een waterman een heleboel geld verdient over de rug van een family. Sommige van jullie jong steenbokken krijgen medical issue en ik praat over jong steenbok. Ik ken een situatie dat jullie jong steenbok moet in de ziekenhuis gaan of jullie jong steenbok gaat nou achterkomen dat je hebt some sort of a medicine issue. En ik zie dat doordat jullie jong steenbok gaat een rechtszaak ontspannen tegen een maag en een kreefpersoon. Dus heleboel leugens en de mensen gaan recognize dat een maag en een waterman vrouw in geheim een heleboel geld genomen aan de volste benoordigheid. Mensen nou een maag en een waterman vrouw gaat recognize dat een kreefvrouw had gelogen. En een maag en een waterman nou recognize, Jezus, wat is this? Wat zijn we trek in gekomen? Dus mensen in authority gaan nou recognize waar heleboel geld is gebleven. En mensen in authority gaan even recognize dat een kreef had some sort of een geheim om geld te verdienen aan de volste benoordigheid en mensen nou recognize. Verdriet is hier voor een maag, vrouw en een steenbokman. Zwaar verdriet voor een maagvrouw en een steenbokman. A tower moment is hier voor een tweeling en zijn family. En a tower moment, jullie steenbok, jong steenbok en een tweeling. En ontplofte momenten komen op voor jullie family. Dus jong steenbok, als je bent tussen de leeftijd van 25 en 50, een huge ontplofte momenten. Steenbok man dat had some sort of een relatie met een jonge vrouw. Verdriet
voor u en deze jonge vrouw vanwege doordat mensen gaat nou achterkomen wat je hebt gedaan tegen deze jonge vrouw. Iets wat je hebt gedaan tegen een jonge vrouw in het verleden. Come out en jullie steenbok mannen wordt zeer, it is so it says jullie steenbok man gaat nou recognize dat de geheim van het verleden over u en een jong steenbokvrouw is nou boven water gekomen. Mensen gaan nou recognize dat een waterman en een tweelingman heel veel verdient over de ziekte van jullie steenbok. Dus ik weet niet als het jullie steenbok ouders of jullie steenbok, maar jullie steenbok gaat nou achterkomen dat een waterman en een tweelingman hebben heleboel geld verdiend aan de volste benodigdheid. En dit heeft mee te maken over de ziekte van jou of de ziekte van iemand in de familie. Oké? Jullie steenbok komt achter dat de familielid is ziek. En ik zie een situatie waar, as you recognize, mensen gaan nou recognize dat een weeskalman, en dit is geen advocaat, en een weeskal heeft heleboel geld genomen en verdiend. Een weeskal heeft heleboel geld verdiend over jou. En nou is zo, het says jullie, is het een dokter? Wie zijn deze weeskal? Omdat deze weeskal is in veel problemen nou. En ik zie dat deze weeskal en zijn familie is now sick. Deze weeskal, een familielid van, maar zie, deze weeskal is niet goed bezig, omdat mensen recognize dat deze weeskal samen met een waterman vrouw een heleboel geld verdient. Nou, als je kijkt deze situatie, sommige van jullie steenbok gaat recognize dat een dokter some soort van ziekte en informatie, een dokter was betaald om data en informatie over je ziekte te vertellen. En jullie weeskal gaat recognize, jullie steenbok gaat recognize dat de waterman en de weeskal een heleboel geld verdient over jou. En it is so it says, deze stress en situatie creëer mijn health is nou kapot gemaakt door jullie weeskal en deze waterman. Weet je, en het is iets met een dokter en daar is iets. Omdat het is zo, het is jullie steenbok hebben gerecognized dat een corporation institution dat zorgen voor zieke mensen zit te stelen. Whoever ze stelen, whoever ze verdient van ziek mensen. Je gaat nou recognize dat, hey, dit is niet goed. Oké, en ik zie dat sommige van jullie steenbok zit te bekijken een situatie met de familie en denk, oh God, dit is echt omdat de familie is niet financieel goed. Waarom deze familie is zo behandeld. En ik zie dat het wordt zeer schrokken voor jullie mensen, omdat jullie steenbok gaat recognize dat door de financial probleem of de financial status van een familie, het is de reden waarom deze familie is niet goed behandeld, oké? Sommige van jullie steenbok gaat recognize wat een weeskal heeft gedaan tegen een Scorpion family. En deze Scorpion nou komt achter wat een weeskal heeft gedaan en hoeveel geld een weeskal heeft genomen van ze. En ik zie dat jullie steenbok is zoals Jezus, weet je. Maar daar komt een problematische situatie waar die gaat nou achterkomen. Ik weet het niet als is zoals als jullie steenbok denken, Jezus, hoeveel zijn jullie betaalde? En de zorgen van deze persoon is niet goed.
Dus ik weet het niet, als je ouders is in een verzorgde huis of zo. En deze persoon is niet goed behandeld of whatever. Maar mensen komen achter dat de watermanvrouw hebben samen met de maat een heleboel geld genomen. En deze mensen worden kapot. Oké. Dus ik zie verdriet voor jullie steenbok. Dat is in een relatie met de tweeling. Verdriet voor u en je familie. Een heleboel verdriet omdat je recognize de diefstal of een waterman en een tweeling. Namaste, tot volgende keer.